Gouden Dans is een project wat we in Terneuzen gaan doen. Het is een dansproject voor en door ouderen. Dus Gouden Dans is een landelijke stichting die, ik geloof wel op 34 locaties, een dansvoorstelling hebben gemaakt met ouderen. Dus het is een cultuurparticipatieproject. Dus we gebruiken cultuur als middel om mensen eigenlijk samen te brengen. Mensen elkaar te laten ontmoeten en samen een voorstelling maken in dit geval. Dus het gaat om een dansvoorstelling. Gaan ze in 15 weken repeteren samen met een choreograaf van de stichting Gouden Dans. Gaan zij een dansvoorstelling maken over het thema Porgy and Bess. Want dat, voor Terneuzen dachten wij, dat moet natuurlijk om de muziek en het thema van Porgy and Bess gaan. En we staan hier in het Scheldetheater, want hier gaan de repetities door. En hier gaan ze uiteindelijk ook de voorstelling spelen in de grote zaal. Ik ben choreograaf, dus ik maak de dans wel samen met de mensen. En dus ik doe het beweegdeel, zeg maar. Het doel is dat ze in beweging komen, maar ook elkaar ontmoeten. En daarbij, het heeft een beetje een dubbele laag. Het is artistiek, maar het is ook sociaal. Dus mensen komen elkaar tegen. Je komt het huis uit, je bent heerlijk bezig, je bent met cultuur bezig. De ervaring om op het podium te staan is ook echt een heel mooi moment meestal. Dus dat omschrijft het wel een beetje, denk ik. Wij beginnen met de repetities op maandag 8 december. En dan is het dus 15 weken achter elkaar. Er is een groep voor de ochtend en een groep voor de middag. Dus mensen kunnen eigenlijk aangeven of kiezen welke tijd voor hun het beste uitkomt. En dan repeteren ze dus 15 keer. En dan is de voorstelling uiteindelijk op zondag 19 april hier in het Scheldetheater. De mensen kunnen inschrijven voor dansen. Maar ik kan me voorstellen dat er bij zo'n productie ook wel andere werkzaamheden zijn. Kun je nog vrijwilligers gebruiken? Ja, wij kunnen vrijwilligers heel goed gebruiken. We zitten hier dan met een groep van 40 ouderen en we moeten een voorstelling natuurlijk maken. Nou, bij een theatervoorstelling komt natuurlijk een heleboel kijken. Er moeten misschien wel kostuums gemaakt worden. Er moet misschien wel iets met decor gedaan worden. Dus ook voor mensen die zelf niet zien zitten om te dansen, maar die het wel leuk vinden om mee te werken aan zo'n productie, in welke hoedanigheid dan ook. Die kunnen zich zeker ook bij mij melden als vrijwilliger. En dan ben je ook hartstikke welkom. Hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Via Toonbeeld ben ik als cultuurcoach eigenlijk aan dit project verbonden. Dus via het e-mailadres cultuurcoach@toonbeeld.nl kan je met mij in contact komen. En dan maken we een afspraak. En dan doen we altijd vooraf, voordat we beginnen met repeteren, even een gesprekje. Zodat we even kunnen kijken van wie ben je, wat is je motivatie om mee te doen. Zijn er nog dingen waar we rekening mee moeten houden. En dan kan je meedoen aan het project.